Mannen, een nice seizoen. Geert, ben je er een beetje klaar voor? Nou, ik moet die zeggen, ik mag bij al even niet de keers voor het wijs sleuren, maar kom maar op, zo. Ja? Andor? 12 man ga ik op dit moment wachten. We kunnen eindelijk wel los. Roelof? Ja, we merken het, hè. Over op alle voetbalvelden merken we het. Het publiek is er weer aan tafel, we winnen weer. En een nice gezicht. Zo. Een nieuw gezicht die echt net wat je kent dat het nieuwe seizoen weer begint. Goed zo. Oftewel, we zijn er al je klaar voor. Ja, we zijn er weer, maar de allereerste sportcast naar die vissen te lange simmer. Joert, on tafel, de Fabulous Five. Heintje Davids, Geert van Tuin, 12 vertrouwde gezichten, Ando Faber en Roelof de Vries. En de grutte onbekende Willem Vermeldvoort. Jongens, even wat kwatte beschietingen vooral, even een kwart antwoordje. Geert, hoe bevalt die nieuwe functie bij Cambuur? Nog net begonnen. 15 augustus begin ik. Kijk, wij noteren het, wij zetten in de agenda. Roelof, dat is toch een beetje het geweten van Friesland. Ja. Het is toch eigenlijk heel spietig dat Michel Flap net naar Sportok Moskou gaat. Nee. Nee? Andor, is Kian Visser beter als Afolabi? Ja. Ja? Zeker ja. Ik kan er net volgen van Kian Sjoen, maar dan wel. Oké, en dan nou de grote onbekende, Willem Vermeldvoort. Ja, de grote onbekende, ik zei ze nog één keer, onder deze tafel. En, Hoe lang moet dat hingen? Nou, best wel lang, denk ik, Willem. En dan gelijk hier op het grootste podium van de Omroep. Even een voorstelrondje. Dobist Willem, waar wennest? Dalsterhuizen, kom ik Gastlaan, officieel. Ben je daar net al even voor Jereveen? Daar ben ze gewoon wel al even Jereveen, maar ik ben een hele grote voetbalfan en dus ben ik voor eigenlijk haast alle clubs hoe je ze kennen. Goed zo. Ben je trouwd? Nou ja, Keurig Willem, politiek correct, jongen. geregistreerd partnerschap nemen ze dat. Oké, als Ben? Ik ga ben, nou zoals Wiking, ik ben voor het eerst huid worden. Goed dus zo. als je wat wou zeggen, dan kan dat kloppen. En dan wist ik wat boetespul is? Ik weet ook wat buitenspel is. Goed zo, ik ga jongens. me inlezen, zeker. Nou, en dan is de opvolger van Geert, want Geert heeft de naam. Ja. Er is net langer de vaste commentator bij Cambuur. Er is een eerbetoon gekregen, allerlei cadeaus, blommen, artikelen in de kranten. Er is een film hoe die maken. Geert de Movie. Netflix komt mij een documentaire. Alle jaar, omdat het toch net meer de vaste commentator is bij Cambuur. En wat schetst dan mijn vernuivering? Waar zit er bij de allereerste training van Cambuur mij een microfoon in de hoorn? C'est moi. Hoe is dat mogelijk? Ja, je moet het echt bijna voor de interne organisatie van de omroep even uitlezen, liek het bij. Want, Nou, doe dat eventjes. dat zul ik kwad van. Eindredacteur, let even op. Ja, let even op. Want Andor is uw grote roergang dat het gaat om de planning. In juni verzocht hij, dus ik weer nog volop in bedrijf. In juni verzocht hij problemen in bepaalde weken van augustus. Want bij de eerste training van jullie zei hij, ja, dat mag. Ik zei, nou, ik wil wel invaller wezen. Dan help ik hem. Fantastisch. Eindredacteurakkoord, akkoord, clear. Nou ja, eerste training Cambuur, iedereen niet. Dus Geert. Eerste oefenwedstrijd Cambuur, iedereen niet. Dus Geert, ik stem bedrag erbij zonderling. Nou, en toen is dan kist het woord tsunami. Ja. Nou, die is om mij heen gekomen. Maar goed, we zijn in elk geval blij dat Jerk gewoon om tafel zit. Ja, zolang dat tasteen is, maar dat weet ik eigenlijk net precies. Zolang ik hier zit, zit het daar. Zo. Bij deze. Zo. Jongens, Zijn, laten we gauw beginnen, want er is behoorlijk wat gebeurd. En ik moet natuurlijk aan ze nog naar het woord zijn, want ja, het scootjesiel is los. Ja, laten we gewoon beginnen met een stelling voor die. Oh. Ik bedoel, na al dat geneuzel of scootjes, Ja? ben ik blij dat het eindelijk weer hoe echte zaken gaat en dat ik hier weer zit mij. Is dat een stelling? Ja? Dan zeg ik ja. Hey. Goed zo, stellingen. Andor. De eerste is voor die. Mark Diemers had nogal speed dat hij bleun is. Nee, Nee, Nee. het geen speed. Nee? Oh, oké. Oké. voor dat salaris. Roelof, Dylan Vente maakt het meer doelpunten als Ion Niculescu, Dimitris Rallis en Miloš Lukovic bij elkaar Dat optelt. is een bekende stelling, maar hoeveel doelpunten wien dat ik alweer? Boeien, ja. Ja. Mooi ja, zeg. Zo is het Goed doe zo. ik. Ja. Willem, ik heb een soort vertrouwen in Nicolas Binder. Ja. Ja, Geert, ik heb volle meer vertrouwen in Kian Visser. Nee, dit moet het even weer, matje. Oké, Andor, Andries Noppert en Ben Klaverboer. Ben beiden net goed genoeg? Nee. Geert, ik hoop dat we aansneven Belly met Bali United. Dat zou ik fantastisch vinden. Willem, Cambuur eindigt dit seizoen bij de Bopperste 2. Ja. Ja. Oh, zo. Zuidwesthoek. Ja, nee. Ik kom erop weer om. Ja. En de laatste is voor Roelof. Jereveen hier Levismans verkeepje matten. Eigenlijk van bedrag, ja. Ja, zien, nou ja, we weten het bedrag toch een beetje. Want hij zit in Volendam toch waarschijnlijk op een bank. Oeh.
Wist toch meer dan ik? Nou, ik denk zo van net. Nee, ik vind het heel lastig om te bepalen. Nou, hoe ik dat denk, middenveld Marcus is. Linde, dat is de beste speler die we hebben. Ja, maar die had Siekwest. Oké, maar dan nog is hij altijd nog de beste speler. Dan heb je Van Overheem, die is Nijkaam, dat is een Dat zekerheidje. is wel op in beste speler. Die voldoet echt goed in de training. Dus Hoe mat ik van overheen? Want dat wie vroeger altijd echt een beetje een zien, maar hij is nou wat meer een size die de bal wil hebben. Ja, hij is echt een size. Een controleur. Ja, hij zit er goed tussen, maar hij is ook een spelverdeler. Een paasje tussen de linies. Het wat een roterend middenveld. Oh, worden. Zo. Ja, dat is het mooi. idee, ja. Dus Dat is zo even opzocht, denk ik. Weer Wikipedia. Nee, dat had Robin Veldman gewoon. Uitline. En Dat toen is Wat zeg je? ChatGPT. Oh, verdorie. Roelof is wel waarom je. Ja, Dat mag weer om gong komen, maar... En dan haast op een middenveld. Even vanuitgaande, bijvoorbeeld de oefenwedstrijd in Charleroi. Daar speelden ze met Linde, Van Overheem en Luc Brouwers. En die batten heel tijd een wisselen. Dus het is net zo dat ze er dan 1 op 10 of 8 zitten en op 6. Maar ze roteren. Een beetje afhankelijk van de opbouw en op welke kant ze opbouwen. Dat we in ieder geval die wedstrijd het idee. Ja, dan speel je zonder Mans. Maar één van die fjouwer, die maakt sneuvelen. Nou, zeg het maar. Ik zeg dat man sneuvelt. Nee, ik zie het net. Smans op de boeten. Dat was het vorige jaar. Die Dat Veldman verbiedt dat hij. Ja, en ik van Persie had dat wel dien op een linksboeten, maar hij is geen linksboeten. Nee, dat Nee, klopt. maar Maar ze dan binnen- kist hem, als het was, kist hem dan wel opstellen. Maar goed, Die ik Vera denk speelt er echt, nou. het wordt een middenveld met Linde, Van Overheem, Luc Brouwers. En de wie interesse voor Smans van Oxford United. En het schijnt dat er een boddien is van 3,5 miljoen euro. Ja, ik denk eerlijk zijn Rolf, dat hij ze gewoon wel had. Nou, ik vind het een grensgeval. Ik dacht van, hij is misschien nog wel iets meer waard. Maar ze hebben kocht voor trein hele ton van VVV. Ja, maar dat is niet relevant voor hoeveel je hem kocht hebben. Het gaat om hoeveel ze denken nou dat hij waard is. Daar maar je op inspelen. En hij had nog een langdurig contract. Hij is jong. En hij is natuurlijk nog net een onbetwiste basisspeler. Had En nog een sterker soort nog, hij zit speler, in Volendam op de bank. Dat bezie ik die heel duidelijk te maken. Maar stel dat ze hem opstelt weet het een heel nog net, seizoen ik weet het nog net. en hij werkt door zijn rendement, hij is jong, hij kan beter worden, hij begint te scoren en assisten Jan, dan is 3,5 miljoen neer. Dan kan hij voor het dubbele voort. Dus ja, het is wel een beetje inderdaad een twijfelgeval. Maar ja, Dat als het probeer ik inderdaad te al versust van hij gaat net volle spelen, ja, dan hier 3 miljoen mooi bedrag west. Draai en een de heel. breedte van de selectie. Ja, nee, dat is In wel de belangrijk. Om Hè? is alle draai het hele seizoen fit, dat weet ik niet. Nee, daarom. Ja, dan van Ede nog wel achter. En ze willen juist ik meer concurrentie hebben. Op elke positie meer concurrentie. En dat is nou toch wel aardig slagen natuurlijk. Het middenveld is ik wel, maar die voor jou een man in elk geval. En dan van Ede er ik nog bij. Dat zit wel aardig. Dus dan kun je eens een keer kiezen van ik wil wat meer een jib gaande, wat meer creativiteit op wat jibber op het middenveld. Dat is dan Smans. Maar het is Volendam, Soenje zitten, die Volendam komt net om te omvallen. Dus ik zou zeggen, dan kun je juist een type Smans broeken. En dan ga je misschien weer minder een loper als Luc Brouwers. Zo, en hij stelde tegen Olympiakos die Zacharitis rechtsback, omdat Brouwer geblesseerd is. Dus Petrov linksback, Zacharitis rechtsback. En de laatste kwartier spelen Linde op rechtsback. Dus denk je, hey, dat doet me ergens aan denken. Namli werd ooit toch Streppel op linksback zetten. Hornkamp, toch Oldriekrink, spits nou hè, van Heracles. Je moet hem hebben in Scorito, denk ik. Hij zet hem nou op rechtsback. We zetten hem toen op rechtsback. Die biedt ik ook een beetje aan denken. Maar, Salai die uit, Volendam speelt het waarschijnlijk maar als Muren, wie zie ik. Muren Veerman in de punt. Dus er komt rondom de rechterkant. En dus willen ze die rechtsback misschien maar Linde invullen. Nou ja, dat is een idee. Oké, nou het is natuurlijk ook wel Dat is interessant. het Spaans Het is ook wel interessant wat Willem hiervan vindt. Want ja, Willem toch Ja. de grote onbekende Oh, ja. aan deze tafel. Gastelon, dat weten we. Dat weten we nou, hè. Hij is trouwd. Willem, ja, trein heel miljoen. Geregistreerd partnerschap. Oh ja, sorry, dat is het. Ja, ik Maar moet van de wel kribbels, jongen. opletten. Dat is wel wat oors. Ik Oei, mag nog oei, beknibbeld. oei, Dat oei, wordt oei. heel vaak voor me voorhouden. Dus Ja? ja. Goed zo, maar dat vies ik. Want Roelof zei het echt gewoon van trein heel miljoen is eigenlijk te min van Smans. Hij is meerwürdig. Vies dat het? Nou, dan was het hoe die trein hele ton. Ik vind dat inderdaad. Denk, ja, wij ze verkocht hebben, dat zou ik me net zo vol. Hè. Wat er op dit stuit wurg is, dan mag je naar Sjen. En Mooi, een beetje Arjen de maar Boer ik van vind- repliek zien. Nee, maar Dat ik vind, mooi. ik vind het heel makkelijk om er doorheen te gaan. Van ja, wist, we hadden draaien middenvelders. En dat vind ik. Smans zit wel wat op de grens. En dan zeggen we, nou ja, deze draaien middenvelders hebben we. Doe je Smans. Want Smans kan echt wel stand-in wezen. En echt een hele goeie. Dus ja, dit we zeggen, Brouwers, misschien wordt er eens blessure. Dat kan gebeuren. Nou Maar ja, dat zou dus eigenlijk net van Smans is te licht. nee, zeker niet. Dat nog net. Nee. Zulke boute oudste uitspraken en ik heb het nog net Nee, voorbij verwacht in de allereerste Mag uitzending. ik nog één vraag stellen? Nou, ja, zeker. Is Van Overheem een klootzak? Want hoe vaak hebben we dat al... van Persie hoe Hoe dat vaak, ja, maar Brouwers Nee. had ik wel eens Roppen in een interview. We missen... Johnny Jansen had het wel roppen. Het is een Jereveen Een probleem van bronkerend Aaron en Jerem. probleem. Ja. Ja.
Hij komt Nee. wat oer als een ideale schoonzoon namelijk. Ik ga er net maar splutsen, dus dat weet ik net zo goed. Maar Ik op net maar op basis van interviews. Ja, het is net die type klootzak die het zo bedoelt. Dat, ik zeg, Luc Brouwers wel wat een overtreding maakt op het middenveld. Dat is meer dat type. Hij is denk ik wel wat... laat wel wat meer gewicht in het veld dan een Linde op Zeist. Maar ja. Het is geen klootzak. Jongens, dan Cambuur. Geert, we zijn nog net eens begonnen. Nee. En Henk de Jong had de doelstelling nou al onpast. Want zoals wie Kalien wil hij nog bij de Bopperste 2 eindigen. En nu is de doelstelling de Bopperste 5. Nou, kijk, toen ik volstrekt onverwachts op die eerste training verscheen als verslagjouwer. Ja. Het Tsunami. hele bedrijf afvregen. Waar won hij Cambuur? Geen hier wol. Nou ja. Net hasses woel meer. Nee, toen werd dus bekend dat spelersbudget verlegen weer van 3,4 naar 2,8 daaromtrent. Dus zo'n ton minder. Toen zei Henk de Jong letterlijk in het interview: ja, maar als ik dat weet niet, dan hier ik dat nooit zijn. Dat wij voor rechtstreekse promotie gaan. Hij wist dat net. Nou, toen al net. Maar toen ik er weer vol. Maar toen hij die eerste... Hij had ooit zijn, wij gaan nou voor de bovenste 2. Klaar, we lullen er net met omheen. Wij gaan voor rechtstreekse promotie. Ja, en dan weer dat spelersbudget. Dus toch wat beknibbeld. En nou heeft hij hem alweer een beetje aan het indekken. Zo, ik Henk luistert elke keer naar de podcast. En ja, Natuurlijk. Guurt luistert naar mij. Ik zeg, Jilt is altijd bepalend voor de positionering op de Ja. ranglijst. Heel groot pad is dat heel belangrijk. En wie het heel belachelijk dat ze vorig jaar zijn top 8. Toen hadden ze dat net verwiezen naar top 4. Maar nou is het oorsnom heel verstandig. Want de top 12 wordt financieel bepaald door Almere City en Willem toch Willem 2. Ja. En daar zitten rietje clubs achter als ADO Den Haag. Misschien wel wat Maar minder. goed, ook zelfs. volgens Jerevin en de nieuwe man die het Cambuur volgt, het Willem Vermeld voor, die zei gewoon het doodleuk niet kijk bij de stelling en Cambuur eindigt bij de Bopperste 2. Ik denk dat het wel leuk. Dat was nou net vol oefenwedstrijden, Ik jongens. ga een soort oefenwedstrijd doen, maar ik ben altijd dik van het stempel dat een oefenwedstrijd net echt alles uit door de rest van het seizoen. Want ja, ik was speel of clubs han die echt een weerdeloze tarieting en juist een geweldig seizoen was hem om. Dus ik denk, maar het voetbal, het probleem wie verliezen hier bij Cambuur, 2 dingen. Ja, spits die het net docht. Nou, dat wie vrij duidelijk. Die Falabi wie niks. Dat werkt niks. Er is er nou wel in die het wel docht. Ik heb hem zien in de wedstrijd. Nicolas Binder. Ja, Roda JC. Hij hier de legendarische woorden bij de paspresentatie. Ik binder. Ik ben er, ja. Ja, nou ja, dat is leuke woordgrappen ben dat inderdaad. Maar ik Toen wil zei eerst, de stal, ik mooi, Jo Binder. ik wil eerst even Sjen. Dus reclame Geert mij net. Ja, ik wil eerst gewoon Sjen. Dat een moet leuke voetbal beeld zien. en dan moet de grappen vanzelf komen. vind ik Drukstop. altijd. Maar wat ik dus vind, is dat die Binder, daar op zich, prima in de spits stiert. Hij maakt het Roda zeker. Wie bleef besluiten een oefenwedstrijd. Roda in Cambuur. Dat wie dan 2 oefenwedstrijden. 1 uur en even mijn oren om 3 uur. En wie dan doen de 20, de tweede wedstrijd. En de wissels. Binder is gewoon eerste spits, spelen in de eerste wedstrijd. Scoorde. Ik scoorde in de 5 meter echt een spitsengoaltje. Dus die is prima. Dus doelpunten kan je verwachten. Daarom zou ik... Hoe vallen? Vind ik dreig. Minimaal. 15, 16? Zo. 15. Maar dan mogen we echt even naar de boetenkant Sjen, van. Ja, dat is zeker een probleem. Want hij kan daar wel keurig staan. En ik heb ook alle vertrouwen in Kian Visser. En wat dat. Want Kian heeft echt wel een noosgevaar positie in de section. Ja. Hè? Daar is hij wel goed in. Even een leuke anekdote tussendoor over Ja, Ian. altijd leuk, Ik wie altijd al een leuk. sneur in Wergeer bij Cambuur Excelsior. En voor de wedstrijd, ja, het wie wat uitziekje, mijn muziekinstallatie, er wie een paar boksen. En genot, schalde daar door de speakers door het sportpark. En ik zit naar die warming-up te zien. En de just Kian, die is gewoon on het meisjong. Wilst hij on het Aron is mij genot. Ja, Dat vind ik mooi. Dat Ja, dat is- betekent natuurlijk Ja, symbolisch dat van is waar. Cambuur. Maar ik heb er ook wel vertrouwen in. Hij heeft een geweldig scout, hè? Hij Ja. kan eigenlijk geweldig zitten. Maar komt er van die zijkant, maar hoe wordt het in de zit? Ik heb Andor vertellen door die wedstrijd sneeuwt. Ja, nee, jongen, nou ja, het kwam er heftig bel. Remco Balk op een goal. En iedereen is die op een andere positie als wat wij hem eigenlijk verwachten. Ja, Remco Balk is die nou op het zien. Wat is hij? Die is Ja. hier op 10. Ja. Toch? Ja, dat... Hij wil meer jipgong op het middenveld. Ja, dat Wat is de reden daarvan? Dat hij dat- wat Arie dat is zei, het, ja? Henk de Jong wil meer jipgang. Jeren Lien hier Cambuur natuurlijk Jamie Jacobs. Nou, die stie altijd naast Robert Muren in de 16. Ja, omdat hij heel goed eergeeft, dat wie de renner. Ja. Die wist wat hij wezen moest in de section. En Sam Type Type had... Sander van der Streek. Exxon Ja, type. precies, Sam Sander Type. Streek Maar is Sam dat. Type had Ja, Levi Cambuur... Smans. No, het Cambuur nou natuurlijk net. Die zit op de bank. Want Orne seizoen Natti
doet dat net echt. Diemers wil de bal in de voet naar Natiek. Ja. Dus ze willen echt meer Jip gaan. En dit wie een experiment. Zei Henk de Jong ook om Balk. Want je Balk, ja, dat is een Duracell-knie. Die erin wil, die Jip wil. Die heeft wel power. En dus ja, het experiment. De vraag is of hij dat in Dordrecht ik doet. Het kan echt een soort van wake-up call voor Nati wezen. Van, hé jongen, Door eens wat. toch eens wat. Dan mag die Jip de meid zien. Want dat... Die maakt meer dan, die Nati. Ja. En maar wie stel, Balk wordt er nummer 10. Ja. Wie komt er dan op rechts te staan? Idealiter Sanel Salic. Dat is een eerste rieker. Alsjeblieft. Dat is een... Shit, me, jongen. Ja, nee, ik volg het. Maar ik Nog een jerige eerste rieker. Ja, Ja. dat is een jeugd international van Eerste Riek. Ja, Spelen bij maar die Austria heeft het Wien. Die is het krijgt. De clubs zijn in onderhandeling. Kan we allemaal volle lange haar. Hij had Jerk alles West bij die play-off wedstrijd in Den Was Bosch. je net in de podcast. Nee, je net, maar wel in Ljouwert. Dat ken nog, Groot om de titeling. talent schijnt te wijzen, Ja. maar de vraag is even of de clubs eruit komen. Oké. Dat is eigenlijk een soort van onvallende middenvelder. Maar die was ze dan als Jos Boeten die naar binnen komt. Mooi. En dan Want krijgen we... Ja. Nee, doe maar. Rick Mulders is een soort van TGV, hoe die rechterkant. Ja, dat De is een Nijre hele, Jos dat is een Beck, hele Vulkaan goede van hockey. Den Bosch. Die Mulders, dat is een goede back. Ik voel morgen een sneu een beetje ongelukkig, maar dat is wel iemand die kist gaat er er wel hinnen, bij. die Ja, die dendert kist er er wel bij. hinnen. Dus als je dan een Salic had die naar binnen komt, dan kan Mulders daar hinnen komen. En aan de linkerkant hij natuurlijk Oscar Geurstrand. Ja. Restaurant? Geurstrand. Wat slecht is dit, jongens. Oh, Slecht. Nee, gewoon, ik heb die, want ik kom daar bij die passenpresentatie en Ruben Sietsma, de passenman van Cambuur, zei Jimmy, hij heet Oscar en zijn achternaam mast hem zelf maar vragen, want het is net Sjeustrand, zoals wij in Nederland seizoen. Dus ik had hem vragen en hij had mij uitlijnen dat het Geurstrand is. Oké, maar toch nog eventjes, hey jongens. Je hebt nog een duo-commentaar, Willem en Andor. En dan komt de vastzet van de linkerkant. En Oscar, en dan maar stoot Dwan, die kopt die bal erin. Hoe doe je hem dan het live commentaar? Als Oscar Geurstrand hem inkopt? Ja? Ja, dat ken ik net op commando. Nou, ja. Geert? Dat zit... Komt die bal van de linkerkant? Ja, dat is een heel heen voor. Dan is het Geurstrand. Geurstrand, ja! Geurstrand, kom! Zoiets? Ja, zo ja. kijk. Zo, Geurstrand. Het is dus net... Hij is geschoten! Geen hudde. Nee, fout, nog een keer. Geurstrand. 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 Welk strand? Met de flair, Een andere strand. Geurstrand. Maar jongens, kunnen we net gewoon stellen, Willem, Cambuur heeft gewoon een heel teleurstellende oefencampagne achter de rug. Dat is wel vrij duidelijk. Ja. Dat is, Alle logisch. profclubs hadden ze van Verlen. Vooral ik, Tjen Roda, wie gewoon, maar daar wie Amova nog net bij doe, die wie doet bescheren. Dat wie Die nou in best. mooi, hè? Maar die, Sneu. 20 minuten. Oké. dus, en dan zit het in de opbouw nog net helemaal lekker. Van Berg houdt ik meer verwacht in de opbouw, Tjen Roda. Vond ik sneu wel goed in de opbouw. Ja, die was snel wel prima, maar ik vond hem Tjen Roda net altijd best. Ja. Dus, nee ja, dat klopt. Dus ik ging goed daar reading. Ja, maar gelukkig jongens, er is licht in de tunnel, want er komt een international aan bij Cambuur. Sterker nog, die is er al. International van Bonaire. Ja. Jort van der Sande, dames en heren. Dat is een goeie. Dat is Ja. niet zien. Dat is... Nee, Jongen en Heel. Jongen, Ja, Jongen en Heel. Nee, Maar in elk geval, dat is- jongen met Jongen ondervinding. en Heel, dat ben ik het mee eens. Maar dat is een goeie, hoor. En waarom? Maar die spelen vroeger bij ik- Oud Den Haag. Ja, Komt ik nou heb over vooral op het Dundee net, ik United. heb vooral op het netvlies dat die spelen bij Eindhoven. En daar vond ik hem altijd een van de beste spelers. En dat is een jongen in heel, want hij komt heel vaak in de seks in. Dus dat is een hele goeie, denk ik. Dus dat is wel mooi. Hij zit trouwens, Joert nog net op het trainingsveld. Dat wie wel de verwachting van Henk de Jong, zei die Orne Sneun. Maar dat is blijkbaar nog net slagen. Maar dat is wel Roen, dat je toch... Ik denk net dat hij Vretel spelen ken, want dat is ik weer een gevalletje optrainen en net fit en et cetera. Oké, dan nog even over die Sanel Salic, die eerste rieker. Die komt dan onder rechterkant eigenlijk, hè? Maar dan moet die, en dat is correct uitlijn, dan moet die jongen van Den Bosch er dan nog in vliegen. Ja. Maar Remco Balk, giet die dan fort? Die kans besteedt nog altijd. Of En wordt dat gewoon de nij noemen het zien? Nou ja, dat vreeg ik me hoor. Ik denk net dat Henk de Jong heel succesvol en heel gelukkig wie mij het experiment van Oranje Sneun. Maar ja, het is van Balk en Cambuur bekend dat beiden hier steen voor een transfer. Alleen nog de vraag is even
als de juiste club voorbij komt. Ik denk wel dat hoe verder je in augustus komen, hoe meer clubs in een stress rijdt je en hoe meer er gebeuren zal. Dus ik sluit net uit dat Remco Balk inderdaad nog voortgaat. Bleut hij, dan heeft hij inderdaad een mooie bezetting. Dan kiest met Balk aan de rechterkant spelen. Maar dan kiest ik met Sally het spelen. Dat is een oortype. Dan is Ivan Henstra nog achter de haan. Dus dan heb je wel opties en concurrentie waarin. Dus ja, op hemzelf zodat ik net slim was. Want Balk is natuurlijk wel in die een doelpunt maatje ken. Ja, ik heb trouwens in mijn eke van de regisseur dat er iets kleerstjeert van Henk de Jong. Ja, ik dacht, dat was de correct al net aan. Want dat Guido de Tarrie ding en dat ze van alle profclubs verlen had. Dus ik denk, nou, daar kan Henk de Jong ook wel wat toe zeggen. Nou, wat zei Henk de Jong dan over de Tarrie-ding bij Cambuur? Let we even hier. Feyenoord, dat is wel een goede ploeg, denk ik. Wie na een week van nu, daar had 4 blessures op rond. Daarna Telstar, nou ja, daar spelen wij mee onder 21. Ik zie een Eredivisieclub. Nou, en nu heb ik weer spelers in een Eredivisieclub. En ja, jammer dat je panel mist. Gelijk speeltje, net een mooie wedstrijd, maar dat ken net. Hier staan een punt pakt, dan zit het roos op. Maar ik prik daar wat erheen, ja. Over de week gaan we los en dan mag het goed wezen. En dan is het goed, punt. Ja, de kerst er net van waarin, dat doe ik net best nou maar gek. We wonen het eind van de rit waar we er goed voor staan. En dan eerst maar even op karakter, dat is helemaal niet erg. Cambuur op karakter. Wat vies van de uitlist van Henk de Jong? Ik heb wist van verstaan. Nee, Nee, ik ben ook wat doof. jou niks. Maar ik heb de indruk dat jij mag zien de Sjen weg het hoor. Nee, ik moet wel jij, mag ik zeggen. Oh, nou vertel even. Dat was mijn interview. Wat vertelde hij eigenlijk, Andor? Dat hij zwaar dat ze de steerzillen omkomt vreed en desnoods op karakter. En wat hij ook nog zei, is dat hij wil erop hammeren had bij de spelers dat het oorsmat als verliezen hier. Want toen had Cambuur natuurlijk in die eerste wedstrijd een heel soort punten lezen. De vloek van het Kooistadion. En achteraf kun je zeggen dat Cambuur oprutsen had in de promotiestrijd. Ja, dat is weer. Dus daar is wel even een onderwerpje van maken. Nou, Goed zo, het Kooistadion. Volgens mij ook niet een vliegende voorbereiding gewoon. Dus wat Ik geloof dat Kuit het nog net heel... Kuit had het nog net op. Ja, dat is de club van Maar Dirk die Kuyt, hè? begint wel weer gewoon te bedelen bij Feyenoord. En dan Ja, krijg je die wel wat hebben wel spelers. En dan heb je wel wat op in je Feyenoord treien. haast. Hup, dus kom maar even. Die spits, hè? Carillo. Ja, die Hessenau, dus die die begint te shoppen. Dus dat is de het- vraag is of die vreed bij wezen kan. Dat is misschien het voordeel voor Cambuur. Dat ze nou Dordrecht krijgen. Die Want- krijgt op een goed moment, want dat is ook nog niet alles. Maar die hebben wel die Sung-Jung B. Sung-Jung B, Zuid-Koreaan, 18-jarig op het middenveld. Ik zou zeggen, let erop. Is dat een bestelling? Ja, dat is een bestelling. Nummer 18. Maurice of Ja, Nassi? die hebben ze besteld. Nee, maar die komt, dat is echt, let erop. Goed, Andor hier niet kijkt hoe de vlok van het Kooistadion. Roelof, daar heeft jarenlang roepen dat het na je Cambuurstadion een soort van blokkendoos is. Een veredelde bouwmarkt. En dat is toch zijn, staat wat dat van die went binnen, zonder dat er ook maar één keer binnen West-Wierders. Daar heeft nou wel een keer een visite gebracht onder het Cambuurstadion. Denkst er nog altijd niet zo hoor? Nou, mijn verhaal wie baseren op de boetenkant van het stadion. Ik vind de boetenkant van het stadion net echt mooi. En dat vergelijk ik inderdaad met het IKEA-stadion. Ik ben er nou in West. 2 keer. En? Fantastisch. Wat een stadion. Roelof is om. Hij is om. Maar dat heb ik kraaien met de catering, dat is het onbest. Ja, ik wie bij Nederland, Finland, bij het verhaal. Ja. Cambuur spelen heel nog net. Nee, ik ben wel bij de wedstrijd van Cambuur West, Oh, maar dat toen wel. op de Oosttribune. Ik vind het stadion, dat had ik altijd zo trouwens, van binnen vind ik echt een prachtig stadion. En dan ik wie net op de hoofdtribune West en ik wie dus bij Nederland-Finland, mijn dochter mocht maar in bij met Jackie Groener op het veld op, hartstikke leuk. En wie echt al je goed regelen daar. En dan had ik even tijd om een beetje roen te rennen. En zo als je zit op de Oosttribune en de Sjors naar de hoofdtribune, vind ik de hoofdtribune net een hele mooie tribune. Understatement. Oké, dat vies toch lelijk. Ja, het is een heel soort beton. Ja. Dus het is goed dat de camera's van ESPN aan de hoofdtribunekant staan. Want als just dat net. Nee, dat is juist alleen nog maar die bomvolle Ja, en die Oosttribune. orentrijtribunes Ja. zijn prachtig. Maar Ja. die hoofdtribune is gewoon net mooi. Ik vind al net die enige detail misschien, maar die hele grote LED-verlichting min in het vakking is. Maar dat vind ik net zo mooi. Maar toen ik daar roen en ja, het is gewoon heerlijk voor me koor. Het is goed voor me koor. Daar staan ik die romte achter de spielerstunnel. West iedere keer vind ik echt superleuk betocht. Het is net heel origineel, maar het is wel mooi. En als je daar in een van die lounges is en er is de hoofdtribune op, ja, dat is juist dat stadion. Dat vind ik echt indrukwekkend mooi. Dus Mooi zo. dat was echt leuk ding. Mooiste stadion van Europa. Dan, maar laten we het vooral met die hebben over Heerenveen. De grote vraag bij Heerenveen is natuurlijk net...
Zit Levi Smals in de basis? Nee. Nee, de grote vraag is natuurlijk, waar zit er op doel? Ja, zeker. Ben Klaverboer of Andries Noppert? Ik ga heel lang tijdens de tarier. Ik denk dat het Klaverboer wordt. Die heb ik speel in Sjoentje in Charleroi. Toen houdt hij in de peerbal fantastisch uit. Queenspark Rangers wie die ik goed. Maar na oude ondersteunen heb ik toch, als het dan een beetje praast, maar je Elsen in, toch heel tijd meer het gevoel kregen dat het Andries Noppert winnen gaat. En dat is goed nice, hè? Dat is heel goed nice. Want? Robin Veldman is eruit. Hij weet het zelf al. Hij weet het zelf. Nou, dat is sowieso, dat scheelt een slok op een borrel. Laten we even jaren naar Robin Veldman. Bist er al uit? We hebben morgen nog een wedstrijd. En dan gaan we... VVCS-team. Ja, en dan gaan we de voorbereiding evalueren. Dat doen we met de staf, dat doen we met het management. En dan gaan we inderdaad een keuze maken. Oké. En dat is dan volgende week begin ergens? Woensdag, donderdag gaan wij natuurlijk onze teamtactische voorbereiding doen naar Volendam. Dus dan moet het duidelijk zijn. Ja. Wist dat zelf al uit? Tussen, ik is het maar weer deel, dat snap ik wel. Maar wist het zelf al? Ja. Ik ben eruit. Alleen dat is ik. Ik vind dat we een keuze moeten maken met de staf, met de keeperstrainer. Al heb ik wel denk ik een hele grote stem. Maar we gaan dat wel samen goed bespreken. Nou, dat is hartstikke mooi. Hij is eruit. Maar we moeten even naar wat oors, jongens. We komen hier aanstaan op waarom. Want het is hier net omgingen. Want Johnny Jansen en Ronnie Pander die zitten op Bali. Bij Bali United. En Binder. telefoon. Johnny dan Ronnie die Bali. Kijk eens. Met wie hebben wij het genoegen? Ja, je hebt vandaag het genoegen met Johnny Jansen. Johnny! Vanuit Bali. Hoe is het, Johnny? Ja, ik moet eerlijk zeggen, het is echt fantastisch. Ja? Echt fantastisch, ja. Wij zijn, even een voorbeeldje, we zijn eergisteren vertrokken naar Java. Hebben gevoetbald tegen Pesce Solo. Ja, dus 40 minuutjes vliegen. Je komt op een eiland aan wat ook weer al zijn charme heeft. Ja, en dan ben je er weer 2 dagen, zitten in een goed hotel. Alles is heel goed geregeld. We spelen daar onze wedstrijd. En vandaag zijn we net weer geland, 40 minuutjes vliegen. En dan ben ik weer in het hotel. We hebben inmiddels wel een villa met elkaar. Maar mijn dochter en mijn vrouw zijn hier. Dus ik zit de komende 3 weken met mijn dochter en mijn vrouw in het hotel. Ja, super. En ik jerk hele positieve, razend enthousiaste verhalen over je trainingscomplex. Ja, dat ligt daar zo geweldig mooi. Als je... ja, ik noem maar een soort ring of een hoofdweg afrijdt. En je slaat dan eigenlijk linksaf het trainingscomplex op. Dan rij je van wat hoger en dan rij je zo naar beneden. Ja, en als de zon de zon komt op, ja, dan zie je die mooie grasmatten liggen. En dan zie je daarachter de zee en de zon die komt op. Met de palmbomen. Ja, dat klinkt, dat ziet er gewoon echt fantastisch uit. Het is een soort squatterwoord 2.0. Ja, zoiets, ja. Ja, precies. Zoiets. Ik zeg wel, Johnny, het is op dit stuit maar zo'n 20 graden. Bij jullie of bij ons? Nee, bij Hier in hem. Bali. Ja. Maar Balen, man. ik zou je zeggen dat hier het, laten we zeggen, max 30, 31 graden is. En het is, 's avonds koelt het af tot 25 graden. En daar zit het altijd tussenin. Ja. Hey, en kom het weekend, dan zul bij hem de competitie ook uitzetten. Je voetbal dan de krakertje in Persile Kediri. Ja, klopt. Wat is dat voor ploeg? Ja, dat is een goeie, hè? Ja. Nou, we hebben ze zien voetballen tegen PCM. En dat is waar Jean-Paul van Gastel trainer is. En Is dat Huistra toch volgens mij? Wat zeg je, jongen? Daar staat Huistra ook, toch? Je hebt PCM, ja, moet je eerlijk zeggen, al die namen, dat vind ik nog wel eens lastig. Maar je hebt ook Makassar. Oh. En dit is Jakarta, PCM. Dus, maar in ieder geval, waar Van Gastel zat, daar hebben we in de voorbereiding tegen gespeeld. En die wonnen we met 6-0. En dat was gewoon echt een goede wedstrijd van ons. En wat wij hebben gezien, dat Kediri in die wedstrijd tegen de club van Van Gastel was Van Gastel zijn team weer beter. Maar goed, we weten in die zin er nog te weinig van. We hebben wel wat gezien. Ze spelen heel snel de lange bal. Ja, daar kom ik al heel snel op details uit. Maar wij spelen thuis. En die moeten we gewoon winnen. Ja, oprollen die lui uit Kediri. Nou, dat zou mooi zijn. Ja, dat zou heel mooi zijn. Ja, maar ben je hem wel steeds maar favoriet? Je hem geen voor de lonstitel? Nou, kijk, vorig jaar zijn ze 8e geëindigd. En om nu te zeggen van, we worden nu in één keer gaan voor de titel. Daar gaan we wel voor, in die zin. Hè? Maar het zou top zijn dat we bij top 5, top 4 terechtkomen.
Ja, ik snap het. En er zitten best wel een soort Nederlanders. Hè? Want ze krijgt al Jean-Paul van Gastel. Maar er zit ook nog een oortspeler van Cambuur, is de trainer. Peter de Roo. Hebben we gisteren tegen gespeeld. Oh. Ja, Peter de Roo die zit bij... Ja, ik noem het maar solo. Wat er precies voor staat, weet ik niet helemaal precies. Maar, maar daar is hij trainer geworden. En heeft ook een leuke ploeg. Speelt daar op solo in een... daar hebben we jammer genoeg gisteren nog niet gespeeld. Maar dan gaat het natuurlijk wel gebeuren in een stadion van... Ja, 30.000, 40.000 mensen volgens mij. En dat zit er ook gewoon bijna elke wedstrijd. Ja, ik zou je vertellen, joh. Wij speelden gisteren daar een besloten wedstrijd. Op het universiteitscomplex. Een klein stadionnetje. Maar ze weten gewoon dat die club speelt. Dus op een gegeven moment zijn er al... Weet ik hoeveel mensen rondom het stadion. En op een gegeven moment zitten er gewoon... Ik denk wel 4.000, 5.000 mensen in het stadionnetje. Want ze klimmen overal overheen. Ja. De hekken gaan open, dan gaan de hekken weer dicht en dan slaan de hekken weer open. En ja, er zitten gewoon bij een besloten wedstrijd zitten 5.000 mensen. Ja. En ze zitten echt zo om ons heen te kijken, wat gebeurt hier nou allemaal? En er wordt gezongen, dat vond ik ook zo indrukwekkend. Na de wedstrijd was het... was klaar en al die spelers van hun maken een cirkel, zeg maar, op de middencirkel, zeg maar, met alle staf. En dan wordt er gezongen, er wordt een clublied gezongen, jongen. En dat is met zoveel passie. Ja, dat was wel indrukwekkend. En dat hoop ik bij ons ook thuis mee te gaan maken. Nou, super. Nog even voor mij, want misschien is het mij ontgaan. Wat wie nou de uitslag dan van Jimtje in die ploeg van Peter de Roo? We stonden 2-0 voor, kregen zij een rode kaart. Toen hebben we gewoon weer eentje, dan hebben we gewoon met 11 tegen 11 door gaan blijven spelen. Uiteindelijk is het 2-1 overwinning voor ons geworden. Kijk eens aan. Super. Nog één ding, Johnny, want ja, bij mij is het wel wat zwaar door Ronnie. Want dat is natuurlijk een woordpiek. Zo'n Husterveen, Hielendal daar op Bali. 22 graden. 22 graden. Gaat het wel goed, maar Ronnie daar. Al die rendang. Ronnie gaat heel erg goed, jongens. Ronnie sport veel. Hij smeert zich elke dag goed in. Nee, joh, Ronnie vermaakt zich heel erg goed. En we knijpen onszelf regelmatig in de armpjes van... jongen, wat maken wij mee, man? Het is toch geweldig om mooi om mee te maken. Wat er gisteren ook gebeurde, wat ik jullie vertelde. Als er maar geen gekkigheid gebeurt, maar dit soort dingen, dat is toch prachtig mooi. En we vermaken ons heel erg goed. En Ronnie doet het heel erg goed hier. Goed zo. Nou, zullen we uitpraten, Johnny, dat we zo nou en dan even contact horen met Jim bij Bali? Want we willen natuurlijk graag op de hichte blijven van Bali United. En vooral van de kraker tegen Persile Kediri. Altijd goed. Stuur maar een app en dan gaan we dat regelen. Super. Nou, een heel soort succes. Komt het weekend, maar de start van de competitie. Mooi. Jo, dank jullie wel, mannen. Hoi. Hoi. Toch leuk, jongens. Johnny Jansen. Ik heb wel het idee dat hij het gevoel had... Ik hier naar Cambuur ken, maar dit is leuk. Ja, toch? Goeiedag. Ik hoop wel trouwens dat zij Cinnabron in de contractbespreking bedongen ha. Want beide hebben natuurlijk wat een koep waarbij het ze gauw verbranden. Ja, je kunt er een pet op zetten. Kijk eens op, hè. Kijk eens op. Zo is dat. Overigens zit hij... Ik ben op Bali West. Het is schitterend eiland. Het is zo mooi daar. Goed, we maken weer even een sprongje. Want we gaan weer even rond naar de keuze tussen Ben Klaverboer en Anna Noppert. Is mijn Noppert. Het is Noppert, best wel aardig in Olympiakos. Houdt er op het einde fase ik een paar badjes. Aardig of echt goed? Nou, ja, aardig tot goed. Ertussenin. Prima. Zo'n. Oké. Nee, dankjewel voor deze analyse. Een beetje een verzandend antwoordje, of niet? Ja. Nou, laten we het zaak concreet stellen. Ja. Want Robin Veldman is eruit. Hij zei, ik weet nou wat er op goal staan. Ja, maar hij haast dus jet. Hij wil nog hoe lezen, maar de keeperstrainer, de rest van de technische Maar hij bepaalt toch? Dat zei hij zelf. Ik bepaal. Ik heb een grote stem. Maar het kan wel nog goed zo gebeuren voor een orenkeus. Maar ik denk dat ze er wel dat ze er eigenlijk al wel uit binnen. En wat wordt het dan? Dat wordt het Noppert. Andries Noppert. En wordt het dan ook een polsje dat iedereen in de staf vreegje zal en dat uiteindelijk Klaverboer de meeste stem krijgt en hij van Noppert? En dat het dan uitlekt, dat we in de kranten komt te zien? Dat luiden we me voor. In een interview na de tijd. Ze zeiden nee, ik ben de beslissende factor uiteindelijk. Ik hak de knoop door. Ik ben verantwoordelijk. Ja, maar waarom maak je er dan soap van, jongens? Het is een beetje van... Het wordt lang. Het wordt lang, ja. Maar het edit weer wat terug. En dan de media verwieten dat we er een ding van maatje. Ja, maatje gewoon een keus. Ja, dat luidt on hunzelf inderdaad. Maar ik snap het ik vol, omdat Noppert is een speler mooi potentiële transferwaarde nog altijd. Want hij is keeper van Nederland zelf al op het WK. Terwijl hij is een van de best verdienende spelers in de selectie. Dus je wil wel graag dat hij dan een rol speelt in het team. En hij had het natuurlijk best wel snel dat hij aardig keeper kan. Nou, dan moet je hem dus ook gewoon vertrouwen, Jan. Nee, ja, natuurlijk, dat is ook heel belangrijk. Maar
hij moest ik fitter worden. Dat zou Noppert zelf ik. Hij moest ik fitter worden. Hij is nou fitter, Suiter. En dus hij is ik optraind en ze wonen in die tarien in Xen en beoordelen van hoe fier is hij als we aan de competitiestatie Volendam beginnen. Nou, daar ben we nou. En dus is er nou ik Xen van hebben we nou nog een eerste, tweede of een derde keeper bij Kliks. Ja, maar dat wil ik eigenlijk net aan. Er komt nog een derde keeper bij. Toch? Ja. Er komt sowieso nog een keeper. Nou, dan komt sowieso nog een keeper. En de vraag is of dat eentje is die van de eerste positie in aanmerking komt, of van de tweede of van de derde. Ja, wat denk je? Nou, ik denk dat hij dat Noppert de eerste keeper voorlopig wordt, vertrouwen krijgt. En dat ze uiteindelijk nog wel even eentje maar wat ervaring voor de backup erbij pakken. En wat doe je dan met Ben Klaverboer? Ja, Klaverboer maakt je toch perspectief, Jan. Want die wie Aron hier, het derde keeper. Die is jong, talentvol, het jeugdinterlands keept. Die maakt je nou minstens tweede keeper. Dan had hij een stap kunnen maken. Ja. Je kan nou net nog weer een oren tweede keeper hebben in Klaverboer weer redden. Nee, Of dan maak je hem verhieren. Aan de andere kant, als hij nou tweede of derde keeper is, speelt hij dat hij net. Nou, dat wist net. Nee. Oké. Bloed Noppert een heel seizoen fit. Ja, Nee, weet je net. dat klopt. Maar die kans is wel vrij groot, hè? En misschien maar die de beker wil keeper. Ja, dat is... Of invallen bij de beker. Of invallen bij de beker. En dat daar is altijd heel succesvol. Ja. Jongens, nog even wat oors. Enig idee waar er op dit stuit topscorer is van de Noorse competitie? Zeker. Ja. Het is niet Jan de Boer. Geen idee? Jan de Boer, dat was een keeper, hè? Dat is een keeper. Ja, nee, ik heb geen idee. Ik kan niet wel vertellen wie de PC woont had, maar dat interesseert die waarschijnlijk minder. Is het hier voor de index? Het is niet voor de index, de Daniel Karlsbak-index. Hij had de laatste wedstrijd het voetballetje in Brambergen, dacht ik, Umenholle. Die had ze verlen, hij had net scoort. Maar hij is maar 16 wedstrijden en 13 doelpunten. De topscorer van de Noorse Liga. Nou, dat ze die verdorie geen lid hebben. Zonde, hè? Helemaal niks. Wat een wambelier bij Jereveen. Niet te geloven. Wat een Meer wampeling. doelpunten dan Marco Fargi bij Jereveen. Interesse van hier, speler van het Strom Godset. Daar gaan ze nog altijd wel interesse in. Maar ik ga inmiddels wel begrepen dat de kans Leeds is dat hij nog komt. Ze komen eruit uit, financieel zien. Maar dat is wel een eventuele parel op een linkervleugel nog die ze nog helly willen. Want ze willen nog in een vleugel spelen helly. Dus een 21-jarige Noor, maar Irakees roots. Ja, precies. Als er wat maar Scandinavisch, maar iedere keizer roots. Ik ken dan bijvoorbeeld een Hussein Ali, die komt daar ook bij. Heeft hij al een nieuwe club? Weet ik eigenlijk net. Geen idee. Ik En bedoel, hij ook. Ik google hem. Jeroen Burghout, heeft hij al een nieuwe club? ik heb nog niks Nog van niks. Jeroen. Ja, Nee, ga ik nee, sowieso nee, bericht nee, houden. nee, maar- Ja, goed. Nou ja, Maar nog even door de vleugelspeler. Ik weet dat ze wel geïnteresseerd ben in Michael Lachdo van AZ. Die woon zo ooit ik naar Jereveen te helly, maar toen kwam AZ ertussen. Toen ging hij naar AZ, maar daar speelt hij eigenlijk niet meer. Maar je voort bij AZ. Ja, er zijn meerdere Eredivisieclubs waar Jereveen ik bij zit die wel interesse in hem hebben. Alleen is er nou ook een Franse club, FC Nantes, tussen kwam, die hem ik wel hebben. Dus ik weet niet of Jereveen hem überhaupt... dan is nog Jereveen in- konsleers, denk ik. Ja. Maar goed, alle je vragen hier rond tafel. En ze hebben direct een heel soort vragen bij Meesken thuis. Want er binnen een heel soort vragen binnen van Meesken van huis joggers. mist, hè? Ja, ze huis mist. Ja. Best, Ja, hè? Een geweldig verhaal. Nou, kom maar op. Ja, nee, even leuk. Het gaat, Hoe de PC? Nee, het gaat krijgt net door de PC. Maar het is de jongen van de PC. Ik hier PC-café maken. Ik zit met wat collega's op het terras van dat doel en even dan heb ik het te eten. En er komen twee jongens aan en die janken erbij in de oor van... Wanneer komt die sportcast alweer? Waarom? Want wij kennen net zonder hem. Nou, dat is toch wel bijzonder. Hè? Ja, en dan is het ook in werken. In Werkje, ja. Komt man op me aan. Andere, wanneer begin je hem bij? Nou, ik zou een komende man. Oh, meesten, machtig. Zin ja. En op Twitter, X, Ja. een heel soort reacties. Ik hier op de Veenhoop. Ik wie natuurlijk bij het Scootsershield op de Veenhoop. En toen wie er gelijk een vraag. Want ik had voor die, Roelof. Is het nou Jacob Trensko of Jacob Trenskov? Of misschien moet ik dat de man dat die... was wel een specialist. De Reageert. specialist Scandinavisch. We hebben een specialist in huis. Wat is het? Trensko. Trensko? Ja, net Trensko. Jacob Trensko. Goed zo, even een vraag. Een vraag van Jan Jacob. Misschien is dat wel iets voor Verste Willem. jogger. Verste jogger. Ja, zeker. Wat gebeurt er bij Cambuur? Maar verder de Jong. Ja, die had gewoon nog een hier-contract. Ja, precies. Maar ja, wat wij ook weten, dat hij net maar echt in de plan voorkomt. Nee, dat is omdat er iets waar. gebeurd is. Iets mysterieus. Wat we eigenlijk alle hier wel weten om deze tafel. Maar we moeten net een boek Oh, brengen. dat is mysterieus. We hadden het op mysterieus. Nee, maar hij had in principe gewoon nog een hier-contract. En dus? Simpel is het. Nou ja, dan... Ja, of hij moet voetgaan. Ja, maar hij traint dus gewoon mooi. Hij- Net met de eerste. Nee, net maar de eerste. Nee. Oké, maar hij Maar komt had- net in de plan voor. En een nood aan de man komt verder de Jong net in de basis. Nee. Goed zo.
Dus, maar hij is nog altijd in Cheers bij Ik Cambuur. wil wel iets meer duiden. We kunnen net vertellen wat hij... Want de meesten gaan natuurlijk al je vraagtekens waarom je wij dat net vertellen kunnen. Wat wij hier misschien ook net zeggen, maar dat wij het wel weten. Ja. Want dan sluit je Harkens in Sjoggens wel heel erg uit. Oké. Hij Ik heb trouwens geen flauw idee, jongens, wat er gebeurd is. Hij had wat dienen in de spelersgroep, werd toch gearworking met de rest van de spelers eigenlijk net meer mogelijk is. Die baan is beschadigen, die is kind en daardoor is hij weer omzet naar de beloften, komt net meer voor in de plan. Cambuur wel van hem alleen nog. Ja, de juiste optie had hem nog net verdienen. En ik kan me ook voorstellen dat verder de Jong misschien wel een aardig contract heeft. En Arjen van Yield kiest en denkt, nou, misschien zie ik hier mijn contract uit. Krijg ik een mooie som yield elke maand op mijn bankrekening. En dan zorg ik er in ieder geval verder. Goed zo. Jongens, ik zag je beiden met de handen om elkaar heen. Het is wat een gesloten houding, hè, mannen? Een gesloten houding. Dat straalt ook wel een stukje bedachtzaamheid. En radeloosheid. Overwogenheid. Goed zo. We beginnen even Iepen. Even Iepen zitten, jongens. En dit is een vraag van Roelof. Dit is een meneer die neemt hem zelf Hans Worst. Ja. En die zei van Roelof, hoe Jos naar de selectie van Heerenveen echt ten opzichte van vorig seizoen? Ja, dat is een hele goede vraag van Hans Worst. Hans, ik ga goed nice. Dit is de beste selectie van Aro na 20 jaar. Zo. Nee, natuurlijk net. Net echt. Nee, Is natuurlijk hij net beter echt. als de selectie van vorig jaar? Hij is wel beter. Ja, ik denk dat hij Zo, beter is. Vente bij zijn mooie buurtgong. Ik denk dat het echt een goede spits is. Vente vind ik ben Oetjoegen van Vente. Ja, Minimaal, dat wordt Vente 15 gaat doelpunten. maken, let op. Dat wordt 15 doelpunten. Binderachtig gewoon. Nou ja, binderachtig gewoon dan. Ja, werd ik minder enthousiast hoe ben Roelof? Rivera. Rivera. Is het Rivera of Rivera? Het is op zijn Frans, hè? Hij komt uit Dunkle. Maxence Rivera. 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 Schitterend. Maar ik vreeg het door een specialist. Vertel wat door Rivera. Rivera. Maxence Rivera. Dan wist na één wedstrijd al, zoals wij dat kennen, valt de zager in. Het is niks. Nee, Gastelum Ik wil hem nog sleert wel hier even net Oetjoegen. iets meer kansen. Ja, hij hier, ik zie Olympiakos en Chalawa toch wel eens wat acties. Als ik denk, hij komt zijn mandje wel eens voorbij. Had een aardig schot van de rand. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik moet een lans breken voor Maxence Rivera. Die Jos Beck van VV Bakhuizen. Wie zeker net de minste. Maar hij is heel goed in druk zetten, toch? En in de verdedigende loopacties, in de organisatiespeling. Ja, als hij speelde bijvoorbeeld Chalawa, toen kwam er eigenlijk Gurbuus en die liet zijn mannen pikken in. Ja, dat wilden ze een missie en daar zitten ze nou bovenop. Maar goed, er komt nog een vleugelspeler en dat mat. Maar dat wordt dus net Vargi. Die kans is Leeds. Goed zo. Dan nog een andere vraag. Dit is een meneer die neemt zichzelf LWD 058. Hij wil weten, verse jogger. Hij wil weten hoe volle kwaliteit maakt er nog bij en op welke positie. Dat zullen we hoe jij er in gaan. Lof. Let maar uit. 048. Volgens mij nog een centrale verdediger wil ze er nog bij, die toch? Bij Cambuur. Voor de Nou, wie wil nou een centrale verdediger hebben, hè? Ja, de Erik van Balgouw. Centrale verdediger, Salic en... Salic komt. Van de Sander komt. En nog een centrale verdediger. Ja. En misschien echt nog wel twee centrale verdedigers. Maar ze willen toch vooral wat meer ervaring in de ploeg. Want oors is het alleen nog maar Mark Diemers. Je hebt nou Van der Sander, dat is ook een jongen met wat meer ondervinding. Maar het is al je vrij jong, toch? Amova, die kist ook niet meer helemaal onervaren. Nee, oké, maar die is altijd geblesseerd. Ja, het is wel een beetje... Ja, hij dat weer, hè? Ja. Ze willen, ik weet net als ze het willen. Ik zou het ze wel onbevelen. Om meer routine in de ploeg te halen. Want voor Vlinier hebben we wel zien dat De Leeuw, Kieftenbel, Diemers, dat wie echt een beetje de senioren driehoek is maar. Ja. Dat die echt wel heel invloedrijk wien. En dat is nou wel een terug de constatering dat die ondervinding nou minder is. Van der Zanden brengt wel wat ondervinding bij mij. Amova had dat inderdaad ik wel. Ik zie trouwens wel minder in de analyse hoe jij er vindt. Of dat beter weer van hier. Nou gaan we het al niet weer Cambuur, maar die kan weer matjes in aan tafel. Maar het wordt wat lang. Ja, ik vind Zakaritis is een nieuwe linksback. Ik verstuur net u dat hij beter is dan Keulet. Want Keulet via rendement moest vol omheen. Zakaritis creëerde Vlinier een van de, wie volgens mij de top 3 van verdedigers die de meeste kansen creëerden. Ik moet eerlijk zeggen, ik denk Roelof, ja? Sagaritis verdedigend volle beter als Keulet. Dat denk ik. Terwijl hij het bij Almere vooral moest van zien opvallende impulsen. Maar je ik trouwens, ben nog net Zaga is het toch? Zaga. Zaga? Ik had hem vregen bij zijn presentatie, daar had ik geweest. En toen vreeg ik, hoe moet ik het uitspreken? Toen zei hij, just say Zaga. En ik had hem ook om in Friesland leerd.
Dus dat is dan mooi. Wat Nou, zei hij? Hij zei, welkom in Friesland. Nou, dat is dat nou is wel dan een net. meerwaarde van deze podcast, Ik Willem. nou al bij de Grieken. Van Zaga is Willem net de grote onbekende. Zaga. Zeker net. Jongens, we gaan nog even naar een aantal voorspellingen. Want middenveld vind ik dus dat beter wordt worden. te lang maar roepen. Live van Overeem. Die Dat middenveld gaan we wel behandelen. sterker worden. Het zijn. Maar centraal achterin. Maar hetzelfde? Hopland en Kersten is wel hetzelfde. Ja. Ja, dat wordt met twijfels. Doe ik? Kersten is net goed genoeg. Oké. Nee. Dat Maar was ik, nooit. Als dat wel eens twijfels. nee, ik heb geen twijfels. hoe leven ik net? Kersten is een ideale tolvertretjende man. Het is de vraag wanneer Bogniewicz weer waarom komt. Ik verwacht je pas in november dat hij echt weer gewoon echt basisspeler eventueel weer in. Misschien net, Nee. maar hij is beter als Kersten. Ja, maar ik verwacht je. waarom Ja, maar hij is links. blessure, hè? En het wie al een Scania vrachtwijn qua draaien. Dat is natuurlijk net beter worden als een zwieren blessure. Zeker net. En ik heb wel een soort vertrouwen in die Maas Willemsen. Dat is wel hij shot er inderdaad uit alsof hij correct waarom komt van de Snitswieken. Maar het is wel een beer van een vent. Hij kleunt er wel echt in. Het is een stevige kerel. Maar En op de Geert-index scoort hij goed. Want Maas Willemsen hier bij de teammanager vregen om kaarten voor de PC. Zo. kaarten voor de PC. Ik ga hier maar trouwens hij geen wie er kaarten net? voor de PC. Iedereen net, want ze moesten trainen. Ja. Ik heb wel kaarten voor Jereveense in Volendam. Zo. Die kunnen we Dat voor is jou. zaterdag al. Dat is zaterdag. Nou sneur. Nee. Maar goed, ik heb totaal geen. Heb je nog een leuke vraag? Ja, kom maar op, joh. Ja, kom Geert. Kom maar hier. Ja, want vrienden en vriendinnen van de Sportcast, 2 kaarten voor de prachtige seizoensiepening van Sportclub Jereveense in Volendam. We beginnen tamelijk makkelijk, maar we willen wel massale reactie. De vraag is, Hokker-speler, die het nou bij Volendam speelt, had in de spits spelen bij Sportclub Jereveen. Wat een Hij is moeilijke te vraag. makkelijk voor woorden. Ik weet het. sport@omroepfriesland.nl. Kom op, even massaal. Lid even witte daarin, direct weer binnen. En we bij Marcie 2 meesten gelukkig bij 2 prachtige plakken. En het is niet Robert Muren. En de naam is onneemd. En ze moet het adres er wel in bijzetten. Ja, dat wil je. Ja, Maar telefoonnummer net. Net Nee, Belly. want Net dat Belly. wordt Want niet Arjen Belly toch Ja, net maar erin. Ja, dat was het drok, hè? Oh, ik heb drok, jongens. Was hij toch druk, hè? Oh, Maar ik staat net heb wel. natuurlijk een peri heb je verkondigd van jongens, ik heb eigenlijk helemaal niks te dwanden op het wetter. Nou, dat is een wet. Nou, Dat is het. De directie had Ja, het dat niet. was yet. die het. directie had ik, maar goed maar luisterd. Zulke bout uitspraak moet ik net wel, want dan Nee, komt dus- het achter je om. Laat het een les wezen. Ja. Jongens, we zijn daar onder een aantal voorspellingen. De grote voorspelbokaal, de Nostradamus Cup. Eventjes ik begin bij die antwoord. We komen er toch nooit op waarom. Nee, ik kan alles vertellen. Maar zoals, waar Ik wordt zit het, dat ik Graafschap promoveert, om maar wat Ja. te nemen. Maar goed. Andor, waar wordt kampioen in de Eredivisie? In de eredivisie. Eredivisie. PSV. Ik zeg PSV. Geert? Ja, ik zeg PSV. PSV. Roelof? PSV. PSV. Saai, dat iedereen, ja. En dan komt Willem. Ja, ik zeg PSV. Dat is PSV. saai. Ja, Oké. dat is jammer. Goed, dit is het net maar. Ik zet er een cross erheen, dat vind ik niks, jongen. Ik zeg ze AZ. Op welk plak eindigt Jereveen? Geert? Nou ja, play-off pakken. Maar ik weet nooit precies dat het zo is. Maar de Jereveen helpt de play-offs. Ja, oké, maar dat is te makkelijk. Sechste. Sexte. Zo. Sexte. Oh, dat is Hallo, hé. is een Boven Utrecht. Boven Utrecht op Twente. Dan gaan we naar Roelof. Man. Jereveen. Jochende. Noggende. Jongen. Dan gaan we naar Best mist. Willem. Zonde. Zonde. Zo. Zo. Andor. 8e. Achtste. Ik zeg zek. Achtste. Hadden we wel vertrouwen in. Dan gaan we naar kampioen in de KKD. Nou, Willem, laten we eens een keer bij jou beginnen. Waar Ja, wordt er ik ga kampioen hier, in de KKD? Ik ga hier ooit in de Keijer gongen de uitspraak die dat ik het mooi vind zo de Graafschap en Cambuur promoveren zo. Ja? En daar heb je mij gelukkig de hele simmer net onthouden. Dus, maar daar kom ik op waarom. Ik zeg wel Willem II. Ik zeg Willem geen II? Almere. Want James is al hier Almere. Ik zeg gewoon heel eigenwijs geen Almere. Oké, ik zeg wel Almere, want die had een behoorlijk versterkt hebben bij Bayern Burgering, Julian Rijkhoff, Ferdy Druijf. Ja, ze Maar hangt goed, wel. ik zeg ze Almere City. Wat zei je ook hier? Ja, Almere. Oh, ik Almere. Ja. Andor, Willem II. Willem II en Roelof. Almere. Almere. Oké, nou, dit is ik alweer een beetje bij elkaar. Hè. Op welk plak eindigt Cambuur? Nou, Willem. De tweede dan, ja. Twadde? Ja, Dat is, dat hier nou al zijn. Jongen. Andor, Nou, let maar op. Kom erop rond, Vierde. februari. vierde. Ik Geert? vierde. Oh, sorry. Ja, ik ken mijn andere mooi vierde. Vierde. Ja. Roelof, Ik vierde. vierde. Ja. Ik zei vijfde. En nou een nieuwe vraag. Ja, dat is toch leuk? Welke trainer krijgt als eerste dien?
Welke trainer krijgt als eerste dien? Dirk Kuyt. Dirk In Kuyt? het hele betellen voetbal? In het hele betellen voetbal. Nee, Dirk Kuyt net, want die zit bij Feyenoord en die sparrie. Nee, want die krijgt die. Nou, neem eens een naam. Nee, niet googelen, Liek. Ja, ik moet even een competitielist Die erbij voor de pakken, trainer toch? van Vitesse. Vitesse. Ja, die doet net mooi. Ik op schreeuwen. Ja, wat is het nou toch weer? Dank je Nick voor... Ergens had gelijk. Zal ik het dan maar uitrapen, jongens? Ja, Ik zal uitrapen. De trainer die het als eerste dien krijgt, Rick Ruijs. Rick Ruijs is per ongeluk, nee, net per ongeluk, die is promoveerde mooi Volendam. Maar die spits van hem, volgens mij is dat Henk Veerman. Die werd trouwens, had je dat invullen, dan ik twee kaarten. Maar die ben al net goed genoeg. Die ben net goed genoeg. Ik denk Rick Ruijs krijgt die. Roelof. Henry van der Vecht. Henry van der Vecht, ook van Zwolle. Ja. Die is zeer succesvol weer bij Cambuur. Van der Vecht. Dat is toch eigenlijk ongelooflijk dat zijn man bijvoorbeeld hard trainen wordt daar. Qua uitstraling, ik helemaal... Ja, zou hem dat heel ik meer nog. versterken. Maar goed, ik denk Robin Peter. Robin Dan wist waar Peter. hij zit. Ja, zit hij net bij NAC? Nee, ADO. ADO. Het is de Bende bij Ja, ADO dat Den Haag. ik moet Die Robin Duitser is Peter dat. zitten. Dat zei zeker Robin Ja, ik Peter? moet serieus, want omdat ADO is het echt bende. Ja, dat is echt net best. Oké, en de les is daar verkeerd. Ja, ik hoop je van harte dat dit net gebeuren zal, maar op een of andere Henk de manier... Nee, Henk net. Zuid mijn intuïtie... De binnenmeesten die nemen dat onderbuikgevoel. Dat best wel eens Marines Dijkhuizen was. Dijkhuizen van De Graafschap. Graafschap. Want ik weet net hoe dat er in Doetinchem, maar ik weet het net. Of dat wel accadeert. Maar Dat is wel heel stridig zien wat Willems uit. Want die denkt dat ze promoveren. Nee, ik ken het. Oh. Nee, hij is uit Willem II en Cambuur. Oh ja, sorry. Goed zo. Cambuur met Vreed naar Dordrecht. De club van Dirk Kuyt. Waar je er eigenlijk heen? Daar zal ik in. Dit is toch in? Ja. Een hele mooie vuurdoop. Ja. Dat is En ik mooi. heb begrepen hier van de mastodonten bij de omroep dat je Dordrecht gaat op vreten jong. Dat je dan Olvoeren maas voor op vakantie te doen ergens voortgaan matten. Nou is het wel Het vakantie. is verder als Maastricht. Het is vakantietijd. Dus Utrecht en Gorkum heel laten Dus, maar ik zit om 9 uur zit ik wel in de auto. Ja, en dan, Maar Geert, hast du misschien nog een tip? Werd Willem ergens eten kind? Nou, ja, ik zie het altijd jee. in een uitermate sympathiek eetcafeetje redelijk dicht bij het stadion. Maar even het stadion voorbij rijden als het van de Gorkumse kant komt en dan rijdt even terug nergens op een hoek, vlakbij het spoor. ja. Er zit een eettentie. Leuke mensen. Bij het spoor en dan de tweede bocht links? Nee, de eerste bocht links en dan is het wel even ergens parkeren. Oké. En- Neem vooral de namen net, want oorschrijven de directrice op Nee, je dat dak. willen we Ja, dat willen we net. Wat die bestellen dan? Wat die patatstoof. Patatjes Ja, toch? lekker hoor. Patatjesstoof. Ja, Nou, patatjesstoof. ik zal een Met je renda. patatjesstoof halen en ik kom er nee, in je dat is bron. heel Lekker jongens. Ik kom er Nou wel. goed. En hij, weet je waar die ik op letten had? Even, ik zal die even behoeden. Oh, ja. Daar zit er op het stoeltje bij Dordrecht. Ja. Stoeltje. Oh, ja. Bankje. Een bankje. Een bankje. Ja, als geluk klinkt heeft... wel breed. Ja, Dat klinkt wel nou, dit mooi. is een bankje. Dat klinkt Als best geluk wel heeft, luidt er al een kersensie op, maar meestal dat ik voor. Maar, en dan schuift er naar die wedstrijd en dan denkt alle Adi en de Boer... Hier is godverdorie net een scoreboard. Oh, serieus? Ja, de boer die draaide bij AFC om en zeggen het grootste scoreboard ooit vertoond in het amateurvoetbal. En hypermodern. En hypermodern. Maar daar kist dat net zien. Wat is er namelijk aan de hand? De dakrane van de tribune, zeg maar zeggen, die schermt die zicht op het Oh, dat scoreboard. is handig. Dat is dus mooi. als het al witte wordt, Ja. hoeveelste minuut verzist, dan door het strafverslag. Ja. Oké. Ja? Nou, dat is mooi dat ik die tip mooi moest neem. even Ja, mooi super, want dat is wel nodig, ja. Goed zo jongens, we Dat zijn aan doet het me eind van deze uitsturing. En we eindigen natuurlijk ook weer traditiegetrouw mooi. De overdenking. Dat verhoor het net. Dat verhoor het gewoon net. Oh nee, dat vind ik En- mooi, Dat bloedt hoor. heen, ja. is mooi, toch? Dat vind Ik ik denk, mooi. we hebben het ook nog over het stichtingsbestuur bij Cambuur. Ja. Maar, Oh ja, maar ja. vertel. Oh, maar we ja, hebben een heel jeetje. kwart, nou, dat is nog 1 Oh minuut. ja, kind nou kwaad. Krijg je er nog een stukje? is een bende. Hoe maar bed van de Brink. Ja, dat is wel een vraag. Krijgt het nog een stukje? op dit stuit is Van der Brink nog gewoon lid van het stichtingsbestuur. De vraag is of dat bloot, want er is natuurlijk weerstand vanuit de rest van het stichtingsbestuur. We hebben statements van de supporters van het stichtingsbestuur. Die winnen al bij die supporters De trouwens. supporters, die winnen wel heel vlug bij. De Wie vraag dat is, de kans is groot dat het na de vakantie is dat er misschien meer hoe duidelijk wordt. Maar ja, Van der Brink is net heel populair binnen de club. Daar kun je een hoop van vinden, als dat terug is of net. Dus ik vreeg hem ja, als het een hardbare situatie is. Maar er is op dit stuit nog binnen geen ontwikkelingen. Oké, Maar maar hoe is de... gewoon om ze eigenlijk beziekje van de Brink dooruit te sturen. Toch, dan kun je wel een beetje concluderen of is dat bouwt. Maar die man die het voor hoeveel miljoen certificaten? Van heel. 2,4, 2,74? Het waren heel en het 1 miljoen Levert dat lient. echt rendement op, die certificaten? Nee, hij is helemaal niks hoor. Nee. Die rekken stond een maar dat is stripje in natuurlijk het het verhaal van de Brink steekt die hield in en dan krijgt er niks Nee, van maar waarom. die zit... Nou, dat is waarom. Meer dan 2 miljoen zet hij daarin. Ja. Die keert het certificaten.
Dan ben je toch wel een behoorlijke financier, of niet dan? Zeker. Nou, en dan had hij wat gekke dingen die met publicaties. Maar laten we dat nou eens achterwege laten. Ja. Hoe is het nou in godsnaam mogelijk dat je bij een club als Cambuur de rijen net gesloten houden kunnen en zei van, wacht even, Pieter Kooi, belangrijk, en Van der Brink, belangrijk. Bij Matte Zwargi, intern dat op in je lijn komt. En dan, maar alsof ze er alles aan doen om dat toch maar op stritten te krijgen. Want dan is er weer een statement en dan zei het bestuur, nee, maar wij bestaan net achter Van der Brink, want wij wisten het wel. En Van der Brink zei, wij weten van niks. Hoe is dat? Hoe kunnen die communicatielijnen zo briek rennen dat je dat net vallen kon krijgen? Dat vind ik waanzinnig. Pieter Kooi, die had 8 miljoen leend aan Cambuur, hè? Goed 8 miljoen leend, hè? Ietsje minder leuk, maar net volle minder. Oké, 8 miljoen. Maar die krijgt daarvoor wel een keurig rendement. Nou heb ik mij vertellen laten dat dat rendement loopt op 6%. De rente bedoelst, ja. De rente, ja. Marktconform. Dat is niet marktconform. Oh, dat niet? is 4 onder de marktconforme prijs voor leningen die met risico in de markt zet worden. Dan zit al gauw tussen de 8 en de 11%. Dus Pieter Kooi doet dat voortreffelijk. Maar die neemt genoeg om maar 6%. Maar hoe kan het nou dat als je beziek willen om de rentelasten omleeg te krijgen, dat hij dan een man als Van der Brink, Sadel, want hij kent het met Pieter Kooi, dat is het hele probleem, jongens. Dat je dan zo'n man die dat heel te gratis inzet, dat je die slachtoffer en Pieter Kooi die dan toch nog 6% krijgt op die 8 miljoen. Ja, als je Pieter Kooi heeft natuurlijk een certificaat, dus die had er geen kwaad woorden over Pieter Kooi. En als dat wordt, was dat wel dan, maar dat is maakt het nou niks, net mogelijk om deze 2 mastodonten, financiële mastodonten, zodanig bij elkaar te krijgen en dan worden we sterker? Ik zou Dat is zeggen, wel in het belangrijkste van Cambuur. Het is haast 15 augustus. Ik zeg daar een taakwaarlijn voor die geert. Dat is toch, die man die ben beide belangrijk voor die Consultant. Ja. toch? Ja, nee, ja. En die, goed betellen. van die Helemaal Brink, ik heb maar wel zeggen van Jim Kooi neemt al die certificaat. Nee, maar die zit in de club. Maar ja, er is een statement van de supporters in de buitenkamer voor het dadelijks. Nooit de hele soap. Daar sting gewoon duidelijk in Van den Brink aftreden. Dus je kan nou wel zwaar dat zij dan weer op in je lijn komen. Ja, Van den Brink heeft net volle krediet meer, had ik het idee. Dus ja, Als Van der Brink nou gewoon... Het laatste werd dus verkeerd. Als Van der Brink nou gewoon die rare escapades op de socials van Cambuur achterwege lid, dan zeg ik, het is gewoon een grut supporter van Cambuur. Hij is een gedegen financier van Cambuur. Hij heeft er een boel hield is tussen. Die maakt je, hoe dan ook, krijgt als Pieter Kooi, goed aan je club binnen, want hij is belangrijk. Goed zo, wij gaan naar de overdenkingen. De eerste overdenking is van Willem. Willem, komende vrij, dien de buurt bij Dordrecht Cambuur. Risto, achter de Cambuurbus on of hast een goede navigatie? goede navigatie. Goeie navigatie. Dan gaan we naar Roelof. Andries Noppert of Bernd Klaverboer? Of een tredde doelman? Noppert. We gaan naar Andor, Brian Nieling of Amova? Amova, natuurlijk. En de laatste is van Geert van Thun. Geert, Heintje Davids of Willy Alberti? Dat ze leven beide net meer, dus het perspectief is dramatisch. Dus dan kunnen we natuurlijk wat Arjen maar die voorgaat. Nee, dat heb je net bedoeld. Maar Heintje komt altijd weer waarom, toch? En dan is er ook weer en ik ben er blij mee. Ja. Jongens, Tiegetank, na weekend dan ben we er weer. Met een nagelnije grootvolle aflevering van de Sportcast. Wat er dan al hier om tafel zitten, geen idee, met wat sowieso amusement. Dankjewel, tot na weekend.